We doen onderzoek aan een onderwater, een kunstrif, wat hier vorig jaar is neergelegd. Het project heet Cobine en wat we proberen in dat project is voor een aantal case studies, dus een aantal locaties, te kijken wat die natuur-inclusieve maatregelen, zoals een kunstrif of iets anders waarmee de natuur kan versterken, wat dat kost en wat het oplevert qua natuur. En dan proberen we dat een beetje af te wegen wat uiteindelijk nou een handige keuze is voor dit soort natuurversterkende maatregelen. Vandaag doen wij een pilotproject met de Lobster Scout, onze autonome drone die onder water foto's kan maken, om de zeebodem te bekijken bij de cable crossings. Daar heeft het Cobine Project namelijk 2 verschillende typen stenen. En we gaan daar kijken op welke steentype het meeste leven eigenlijk terechtkomt. We merken dat op dit moment foto's maken van de zeebodem nog erg traag gebeurt. En we denken dat we hier echt een bijdrage kunnen leveren om eigenlijk de Google Maps van de zeebodem te maken. Hoe doen we dat? We doen dat met een autonome drone die zelf zonder bemanning kan duiken, dan een bepaald patroon over de bodem kan varen en daarbij maakt hij hoge kwaliteits 4K foto's. Achteraf in de post-processing stitchen we die eigenlijk allemaal aan elkaar tot één grote kaart van de zeebodem. En op die manier heb je als voordeel dat je consistente data hebt. Je hebt een heel overzicht over heel de zeebodem. Zeker voor dit soort projecten waarbij je naar beesten kijkt, kan je in de volgende stap gaan tellen hoeveel beesten er bijvoorbeeld in een bepaald oppervlakte op de zeebodem leven. Wat we willen is ten eerste kijken wat voor soorten erop zitten, zodat je een idee hebt van de biodiversiteit. En de tweede stap is eigenlijk die biodiversiteit omzetten naar een natuurwaarde. En dat kan van alles zijn. Misschien ben je geïnteresseerd in hoeveel CO2 er vastgelegd is, of hoeveel soorten er zitten, of het een functie heeft als een plek waar vissers kunnen schuilen. Er zijn allerlei manieren waarop je natuurwaarde kan uitdrukken. We doen dit onderzoek omdat er in de toekomst nog veel meer windparken bij komen. En we willen graag meer natuur creëren in die windparken. En de vraag is een beetje, wat is nou handig als maatregel? Dus moet je daar een kunstrif neerleggen of moet je iets anders doen? Dus daarom gaan we hier nu de biodiversiteit meten. We kijken hoeveel dat qua biodiversiteit oplevert. En dat vergelijken we dan met de kosten voor het aanleggen van zo'n maatregel. Dus ik hoop dat er heel veel mooie nieuwe natuur ontstaat. En dan proberen we dit soort eerste stappen te onderzoeken.